Ja. De Jonge Fortuyn, beter gezegd, is het eerste gedeelte van wat een biografie zal worden. Geschreven door Leonard Ornstein. Hoe kwam jij zo op het pad van deze biografie? Ik maakte een interview in Rotterdam met Marco Pastors en kom in het voormalige woonhuis van Pim Fortuyn, Palazzo di Pietro. Daar was een mevrouw Schuling, dat was de conservatrice van het huis. En ik vroeg haar, wat is er gebeurd met alle archieven en de spullen van Fortuyn? En zij wees naar een kluis en daar lagen 104 dozen, althans de veel belangrijke stukken, die lagen daarin. Nou, toen ben ik een hele tijd aan de gang gegaan om te proberen daar een boek van te maken. Want dat was dus jouw idee om de biografie te gaan schrijven van Ja. Pim Fortuyn. Het is niet zo dat de familie aan jou heeft gevraagd, Nee. wil jij dat doen? Of dat de uitgever dat heeft gedaan. En dan is dat aantal dozen is natuurlijk wel heel erg prikkelend voor een journalist. Ja, nou, je komt dus 104 dozen waren er. Later zijn het er nog iets meer geworden. Pim Fortuyn bewaarde eigenlijk elke snipper papier. Vanaf zijn jeugd. Ik hoop daar zo meteen iets van te laten kunnen zien. Zit je zo'n doos, hè? Pak die doos. Ik zal die doos eens even pakken. Dit is natuurlijk dermate gevoelig spul dat ik het ook eventjes pas op het water. Handschoenen voor aandoe. Juist. Want archiefspullen, dit ligt allemaal op het ogenblik in het Internationaal Instituut voor Sociale Geschiedenis in Amsterdam. En in kluizen. En de familie heeft ook toestemming gegeven dat ik iets laat zien. Dit bijvoorbeeld is het bitprentje Joseph Kennedy, wat Pim Fortuyn bij zich droeg. Hele lange tijd heeft hij eigenlijk vanaf zijn jeugd. Hij was een groot bewonderaar van Kennedy. Ik laat ook even zien het missaaltje. Dat is dus het bijbeltje waar hij dus als jongere altijd in las. Katholieke jongen, hè? Katholieke jongen. Het was een hele katholieke jongen. Hij heeft de lagere school in Driehuizen op een katholieke school gezeten. De pastor, dat was heel bijzonder voor hem. Nou, verder heb ik meegenomen zijn schoolagenda. Pim Fortuyn die zat op een school in Haarlem, het Mendel College, waar ook een Paul Witteman geloof ik op zat. Augustijnen Paters. Augustijnen Paters, Ja. met een hele bijzondere rector Hutjens. Ja. En Pim, dat is een hele bijzondere school. Die heeft nogal wat, niet alleen persoonlijkheden, maar toch ook zelfs nog bijvoorbeeld ook Ruud Gullit, begreep ik, voortgebracht. Maar het was een school die heel katholiek was, zeker in de jaren 70. En hier sla ik bijvoorbeeld op de datum van 13 juni. Dat was de dag, het Sacramentsdag, dat hij een bedevaart ging maken naar Heilo met de hele school. Nou, misschien hebt u dat ook nog gedaan. Ja, dat was een enorme treuronderneming dat je met z'n allen op zo'n fietsje door het duistere landschap van Noord-Holland. En dan kwam je bij een klein kapelletje en daar was dan een Maria-afbeelding. En dan werd je verondersteld daarna een stuk gelukkiger te worden. Maar wat nou... Wat het bijzondere was van die school was ook dat het jongeren ook als het ware opleiden om ook nog andere dingen te doen. Er was een debatingclub, er was een toneelclub. Die toneelclub, daar was Pim Fortuyn ook in actief. En er werd een toneelstuk opgevoerd op een gegeven moment, De gelukkigste dagen van je leven. Nou, die heeft hij, ik vind, daar zeker wel gehad. Pim Fortuyn, voor hem was natuurlijk het theater heel belangrijk in zijn leven. Maar op jonge leeftijd is hij nog pas souffleur. De souffleur, Pim Fortuyn, de gelukkigste dagen van je leven. Nou, daar komen allemaal namen in voor van mensen die een belangrijke rol speelden. En dit was eigenlijk het hoogtepunt van het schooljaar. Ik wil nog even heel kort iets laten zien. Bijvoorbeeld de Gewestelijke Federatie voor Speeltuinverenigingen Zaanstreek. Pim die ging naar zijn oom en tante in de Zaanstreek, want de Fortuynen komen oorspronkelijk daar vandaan. En dan kreeg hij een diploma, een puzzeldiploma. Kijk. Nou ja, diploma geoefend zwemmer. Ik heb ook nog meegenomen, dat moet ik even uitvoerig laten zien, het diploma geoefend zwemmer. Fortuyn van de Sint-Engelmundeschool. Hij schepte er altijd een beetje over op dat hij in het Noordzeekanaal had leren zwemmen. Stoere jongetjes uit die tijd zeiden dat. De vraag is of dat helemaal zo was. Maar in ieder geval, hij heeft uiteindelijk zijn zwemdiploma gehaald. Ja. Dus voordat je doorgaat, kijk, in zo'n biografie is natuurlijk de aardigheid, ook als het om de jonge Fortuyn gaat, dat je daar iets in ontdekt of signaleert waarvan je zegt, en dat is van betekenis voor wat de latere politieke leider een gezicht gaf. Ja, nou, wat je eigenlijk ziet is dat hij vanaf zijn 13e iemand is die veel
zich ontwikkelt tot de Fortuyn zoals we die later gekend hebben. Het is eigenlijk een heel teruggetrokken, schuchter jongetje. Maar in die puberteit gebeurt er wat. Ik denk ook op die school, dat Mendel College. En dan wordt het een scherper iemand die scherp debatteert. Die ook geïnteresseerd raakt in een heleboel zaken. Lid wordt van clubs, van dingen. En die dan die persoonlijkheid begint te vormen die je later hebt. Maar heel belangrijk is ook dat hij eigenlijk op jonge leeftijd ziet van... ik heb een roeping. Ik wil iets worden in de maatschappij. Ik wil paus worden. Dat was wat hij eigenlijk oorspronkelijk wilde. Ik wil politicus worden. Misschien had hij ook nog die ambities. Worden, maar dan weer zonder het celibaat. Zonder het celibaat. Ja, dat is vrij gek voor een paus, toch? Ja, want in het boek komt dus uitvoerig voor dat hij op audiëntie gaat bij de bisschop. Maar ook dat hij bij de prezes in Warmond... daar kon je dus je opleiding tot priester krijgen. En dat hij heel lang daar gaat ook met brieven gaat kijken, gaat schrijven... en gaat kijken, ben ik nou geschikt voor het priesterschap? En uiteindelijk komt hij tot de conclusie... nee, ik ben eigenlijk al aan het masturberen. Ik vind seksualiteit leuk en ik heb eigenlijk helemaal niks met dat priesterschap... en ik moet het gewoon niet doen. En dan schrijft hij ongeveer gelijktijdig een brief aan de voormalige fractieleider van de KVP... Schmelzer, heel beroemd politicus in Nederland. En dan zegt hij van wat moet ik nou doen om later misschien wel bekend in de politiek te worden. Laten we even naar hem luisteren, want Pim Fortuyn heeft zich een aantal keren natuurlijk ook in verschillende televisie-interviews uitgelaten over zijn jonge jaren. Wat wilde je worden? Toen? Ja. Ja, van alles. Dus de stuurman of kapitein. Maar ik had ook een neef met een hele grote blonde neef met zo'n mooi uniform. Dat leek me aanvankelijk wel wat. Nou, nog een tijdje dan priester willen worden natuurlijk. Ja, natuurlijk. Ja. Maar was dat een eigen wens of was dat de wens van de ouders? Nou, nee. Mijn vader had het wel mooi gevonden. Mijn moeder zou dat afschuwelijk hebben gevonden. Heeft ook alles aan gedaan om dat op een subtiele manier uit je kop te praten. Ja. Nee, maar priester, dat... ik had dat al wel hoog in de bol. Dus het priester was het begin en dan moest je toch wel bisschop worden. Of zo. Ja. Die prachtige gewaden en zo, dat vond ik allemaal wel schitterend. Dat was het theatrale wat hem daar in aansprak. Je was eigenlijk net op het punt gekomen dat je zei... dat hij zich langzamerhand een beetje politiek ging interesseren. Dat is niet één directe lijn geweest, geloof ik, hè? Nee, dat kun je wel zeggen. Hij is eerst wetenschappelijk medewerker geworden. Hij doceert marxisme, heel opmerkelijk. Hij is ook heel links in die begintijd. Zo ziet hij er dan ook uit. Er staan ook mooie foto's van in jouw boek. Ja. Zien we ik denk dat we... Kijk, daar. Ja, voorbij Castro dit. Castro. Ja. Voorbij Castro, Che Guevara. Hij voelt zich aangesproken tot de CPN. Wil lid worden van die partij. Maar de CPN, bij monden van taxichauffeur Rinus Haks... die adviseert eigenlijk om hem niet aan te nemen als lid. En ik heb ook ontdekt dat Pim de statuten van die partij heeft bestudeerd... en eigenlijk niks van het democratisch centralisme moest hebben. Oftewel, iedereen het eens moest zijn met de standpunten van die partij. Dus dat had ook niks geweest. Hij wordt lid van de PvdA. Ja. Of dat een gelukkig huwelijk is geweest, weet ik eigenlijk niet. Dat komt nog in het volgende deel. Maar in dit geval was het zo dat Pim ook geen lid mocht worden... omdat Pim van de groep Harmsen was. Ger Harmsen, er was kritisch CPN'er die ook zei... alles wat daar in Rusland gebeurt en in China is gebeurd... dat is allemaal niet zo goed. En dat moeten we wel onder ogen zien, zowel Stalin als Mao. Ja, nou, het interessante is van Ger Harmsen... dat hij in 1956 krijg je de Hongaarse opstand. Dan krijg je in Amsterdam de belegering van Felix Meritus. Dan behoort Harmsen nog tot degene die als CPN'er... dat was het hoofdkwartier van de CPN... dat hoofdkwartier als het ware helpt verdedigen. Maar al heel snel heeft Harmsen in de gaten... ik heb niks te zoeken meer bij die partij. Hij stapt eruit en dan is hij de gebeten hond... bij die CPN'ers en gaan ze hem de NATO-professor noemen. Ja. Pim wordt dan jaren later zijn wetenschappelijk medewerker. En dan vindt de CPN dat een reden om te zeggen van... Fortuyn is lid van de groep Harmsen. En hij mag dus geen lid worden van onze partij. Zo ging dat in de partij van de CPN. Wat heel erg opvallend is in jouw boek... is dat je een correctie maakt op wat hij over zichzelf geschreven heeft. Ja. Omdat eruit blijkt... dat hij eigenlijk zijn daden van de jeugd
groter heeft beschreven in zijn eigen boeken dan waar hij recht op heeft. Zijn broer noemt hem bijvoorbeeld een mietje eigenlijk, terwijl hij zelf al vond dat hij een geweldige dadendrang had op zijn 16e leeftijd. Ja. Waar komt die neiging? Is dat theatrale waar Jeroen het over had? De neiging om zichzelf groter te maken dan hij was? Nou ja, dat doen politici soms wel eens, maar hij had het idee van die stijlfiguur. Hij schrijft dit boek in 1998. Ik moet als het ware een soort, mezelf wat monumentaal voorstellen. Ik moet iets... Zou je jokken willen noemen of niet? Nou ja, het is een sympathieke vorm van jokken, maar het is ook het opdikken van zichzelf. Zich opdirken. Het wat bijzonderder maken. Maar ben je dan niet bang als politicus, meneer De Winter weet vast alles van, dat ze in je verleden gaan graven, wat jij dus nu doet? Ja. En dat je erachter komt dat het eigenlijk wel wat minder voorstelt dan het was. Maar ja, hij dekt zich daar ook weer tegen in. Want hij zegt in het boek van... dit boek is niet helemaal de objectieve waarheid. Ik wil ook in zijn eigen autobiografie. Ja. Ik wil ook heel graag vertellen van... in de maatschappij... zijn dit en dit soort ontwikkelingen. En sommige dingen zal hij zelf heel belangrijk hebben gevonden. Hij zegt er ook van zichzelf dat hij het prinsje van zijn moeder was. Hij maakt een koningin van zijn eigen moeder. Maar dat wordt door zijn zusje en broer bestreden. Ja, maar hij wilde allemaal prinsesje van zijn moeder. Ja. En prins. Maar toch even, Leonard, want we naderen het einde van het gesprek. En het is natuurlijk leuk om een verkeersdiploma, of een zwemdiploma en een bitprentje en dat soort dingen. Maar zit er iets wezenlijks in die 104 dozen die je bent doorgespit? Ja, ik denk dat je het heel wezenlijk kunt zeggen dat je er in terug kan vinden. De persoonlijkheid die hij geworden is. Ik denk dat je er ook heel goed in kunt vinden. Bouwstenen die je maakt voor zo'n biografie. En ik denk ook dat ik via daarmee erachter ben gekomen dat hij eigenlijk vanaf zijn 13e toch tot een andere persoon, dat het aanvankelijk gewoon een heel schuchter, eenzaam jongetje was. En dat hij later dat vlijmscherpe man was. En in zo'n archief zitten al dat soort bouwstenen. Hoeveel jaren komen er nog? Want we hebben nu de jonge jaren. En komt er nog een deel hierna? Of komen er nog 2 delen? Hoe zie je nog even met de uitgever. Je kunt natuurlijk denken aan een soort Lou de Jong over Pim Fortuyn. Ja. Dat moeten we maar niet doen. Nee. Dat is ook een beetje als grapje bedoeld uiteraard. Maar ik denk dat het mijn doelstelling is om een grote biografie nu verder af te schrijven. In 2014 wil ik daar bij Henk de Velde in Leiden hoop ik op te promoveren. En dat is het doel. En dan wil ik proberen hem zo eerlijk en objectief mogelijk neer te zetten. Met al zijn positieve en negatieve kanten. Goed, 2014. We noteren het vast in de agenda. Oké, ik zal er zijn. Ja.